Ja, dit is mooie muziek. Dit gaat erbij. Ik ga hier dus thee in de molen, daar ben ik mee begonnen. En toen heb ik die twee wijnen maken. Die salonwijn zat ze nemen. De shittenten erbij, de auto erbij, dat alles inkoeren. Nou, dit is dus een tekening, daar ben ik er ooit eens mee begonnen. De maten die je hier opzoeken, dat is naar aanleiding van mijn eigen lengte. Bijvoorbeeld van hier naar daar, dat heb ik hier op 1,90 meter. Zelf ben ik 1,70. Dus ik denk, die trechter hierboven die draait ongeveer zoveel om me heen. Dat is dus de basiswest, daar ben ik mee begonnen. Ik ben in 1984 ben ik helemaal afgekeurd. En na die tijd heb ik dus het oude spul er al bij maken. Door weer de molen, van mijn gevoel weer die ook kleer. Maar die wijnen en die tenten en dat hele soort spul, dat heb ik er later bij maken. Waar komt die fascinatie bij van die merken dan? Weet ik niet. Ik doe wat in stamboom en ik heb van alles nasnuffelen. Maar ik kan bij mijn familie nog bij mijn kant iets vinden wat mijn merken of molens of wat ik te maken heb. Maar het heeft mij van jongs af aan het me aangeboeid. Ik weet dat ik altijd bij het opbouwen. Ik kan nog in mijn gedachten van mijn de geest krijgen hoe die molen er van ben. Ik uitzuig maar het onderdeel en alles erbij. Dat ben ik nooit weer vergeten. Dan kun je die kap er over, want anders kun je er nooit bij komen. Maar je hand, je kunt er nooit helemaal aan het eind terug komen. Dus dan heb ik het maar een los dak op maken. En zo kun je dus alles direct uithalen, de tafeltjes, de stoeltjes, salontafeltje, een bank. Het is net alleen het maaitje en het inkelkolimie, maar ook het verven. En dat was altijd een heel geprut, want het moest wel groenverven worden, plamuren en een paar keer oerlakken dus. En die rutjes ben er nog in komen, van het plastic glas. Dus daar gaat nog wel aardig wat tijd in zitten. Ik ben er mooi mee geweest, dat wel. Wie denkt een soort van therapie of? Soms wel, ja. Meestal zou ik die molen kleren, ik me dan net altijd lekker in mijn vel zetten. Dan ga ik ook even naar boven en dan leer ik hem even draaien. Dan moet ik er op de stoel bij zitten. Dan ging je dagen erom, hè. Ja. Dan ben je even met mij. Dan ging je even nog bij, dat wil ik net zeggen, maar je ging gewoon mijn gedachten erom hoe het al hier geweest heeft. En ja, dat zal ook wel zo gaan, nou ja, er worden uiteindelijk meer achter je als van je. En dan ging je toch weer omdenken hoe het was en hoe wie het. Nou ja, het was prachtig. In mijn beleving werd het prachtig. Onder staat nog een en die is volle grutter. Wij hebben hier alle dagen merk, als ik dat wil, is het alle dagen een feest. Maar deze ga je nog in de garage. Ja, deze met de eerste in, maar daar heb ik geen plak voor. Ja, op een vlering hoop ik. Het werkt. Hè? Het werkt. Het werkt, het is wel merken.